Op een dag heb ik gesproken met de politie en die zei tegen mij, die hij niet meer lief zou doen. Toen had ik dit gekocht om in de kerk te doen. En als ik later een olifantje wou, had ik liever een baby zouden doen. Ik heb nu wel olifant, zag ik in de winkel uit. De olifanten verkopen en dit waren haren van ieder haar. Toen moest ik ruilen, want ik wist het ook niet meer. Toen dacht ik, hij het ook niet meer. Heel hard drukken op en neer, wist ik niet meer dat ik moest knijpen. Ja, dit is verkeerd. Op een dag heb ik door de politie gebeld. Ik moest in de doorgedeld. Want ik had op een dag werd ik gesproken met de politie en die zei dat ik moest gaan naar het bureau, want ik mocht niet meer gaan trouwen, niks meer doen. Alles wat ik zag mocht ik niet meer doen. Het moet een goede. Dit kleren mocht ik niet kopen. Het mocht wel hierop, maar toen was het 100 euro. Ik mocht niet dit. En ik was wel heel ver. Toen ik mocht dit hebben en zaten mijn naam nu wel weer op. Natuurlijk, ik wou papenburg, dat was wel mooi. Ik haalde een stokje vandaan. Ik was weer thuis en ik ging op de en weer wat ik moest doen. Toen ging ik dit doen en toen was ik kind toen mocht ik een beetje bedienen. Dit mocht ik ook. Dat wist ik niet waar je daar mee moest doen. Toen wist ik het wel. Toen ben je ook zo. En je mocht het ook hier zo. Of meer hoor. Maar het doet een beetje lang. Als je wilt mag je vast naar huis gaan. Ja. En dat. Nou, ik wou nog wat aan jullie geven. En nog Milo. Dankjewel. En hier hebben we een kaarsje. Oh, wat een mooie, dankjewel. Alsjeblieft. Oeh. Dat dingetje zag er wel wat uit hoor. Dus, en dit. Dat kwam ik weer tegen. Mag jij hebben. Oh, maar aan deze kant zit glitter. En deze kant zonder glitter.
Dat weet ik wel. Ja, maar je krijgt nog wat. Dit zijn geheimen toch. Die wou ook eigenlijk op je verjaardag brengen. En toch? Wacht het. Nu. Omdat je verjaardag al lang door was. Toen was het te laat. Wist je dat nog? Toen wou het wel goed. Nu kijk. Wat is dit? En wil je kijken wat erin zit? Nou, laat zien. Allemaal pleisters in andere dingen. Dit ook nog. Een soort van bandjes. Maar dit ook nog. Vlooienspul. En kijk, hier zit het. Allemaal leuke. Kijk nu eens. Kijk, die is eigenlijk van mij. Dat vond ik hele mooie hand. Ik pas het wel. Anina? Niet doen. Niet doen. Nee, dan kan ik ze niet meer gebruiken. Toen nou. Maar je hebt er nog meer van. Ook. Deze hoort in het EHBO-tasje. Hey, zullen we zo meteen maar ophouden, denk je? Ben je niet klaar? Ja, met de filmpjes op, lieve schat. En maar 20 seconden. Wil je nog wat zeggen? Ja. Bijna klaar. Kijk even, zwaai eventjes. Doei. Nee. En wil nog wat doen voor jullie? Ja, maar het is afgelopen, lieve schat. Ja, maar daar! Doei, doei, doei. Maar ik wil nog wat doen. Ja, maar lieve schat, het is maar 5 seconden nog. 3, 2, 1. Klaar!